Vandaag werd er weer een nieuwe mijlpaal bereikt bij de reconstructie van het centrum in Gulpen. De Dam in de Gulp bij Grand Café Neuburg, direct onder de Nymf, werd beetje bij beetje vakkundig weggehaald. Daardoor openbaarde de Gulp zich weer aan het publiek op de markt en verstopte zich niet langer in dikke buizen. Toen was het nog augustus en nu zitten we tegen de kerst aan eigenlijk. Hoe ver staat het project nu? We zijn inderdaad in augustus gestart. Toen zijn we begonnen met om de buis in de gulp te leggen. Nu is het inmiddels december. Nu halen we de buis weer uit de gulp. Dus ja, door die buis hebben we al het werkzaamheden kunnen verrichten. Dus we zijn eigenlijk eerst begonnen met het slopen van de bestaande kademuren. Daarna zijn we de gulp, de kademuur opnieuw gaan opbouwen door middel van het storten van de betonnen wanden. Ja, inmiddels hebben we de kademuur ook bekleed met Ardenner grasstenen en zijn we inmiddels alle trappartijen aan het maken. Dus ja, we zijn een heel eind gevorderd. Tot de kerst we hebben eigenlijk de meeste werkzaamheden rond de gulp zijn nu klaar. En na de kerst, na onze vakantie, gaan wij de rest afbouwen eigenlijk. Wanneer zal het hier ongeveer klaar zijn? De werkzaamheden duren voordat alles klaar is tot eind april, begin mei. We moeten nog een brug leggen. Dat zal in februari gaan starten, rond de carnaval. In januari beginnen we met de afbouw van het straatwerk. En zo gaan we eigenlijk langzaamaan vanuit de Dorpstraat richting de Nieuwstraat met de afbouw verder. Komt er heel mooi bij te liggen. Dus ja, in januari gaan we hier starten. En dan zijn we rond de carnaval is dit terras al een heel eind klaar. Dus de eerste zonnestralen, het nieuwe jaar, kunnen de mensen hier dadelijk alweer gebruik van maken van het nieuwe terras. En dan mogen ze ook op de trappen gaan zitten en met de voeten in het water als ze dat willen. Als het dan tenminste niet te koud is. Ja, nu zou ik het nog afraden. Maar dadelijk als het mooie temperatuur is, dan kunnen ze hier mooi inderdaad de voetjes in het water. Lekker biertje erbij of noem maar op. Ik denk dat het een hele mooie omgeving wordt hier. Ook de eenden zullen blij zijn en weer vrij rondzwemmen.